Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie bij mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ze werden al een tijdje net meer in Friesland, maar ze komt je wel wij. Ger Sleert om correct te wezen. Ze is celliste. Maar net zo lang alleen had ze haar debuut-cd release, waar dat er in de popwereld is. Cello Friesienne. Zij is bij mij te gast en daar ben ik heel blij mee. Wietske Holterop. Leuk dat je er bent. Welkom. Hallo. Hoe is het? Ja, goed. Veel aan het werk en veel dingen te doen. Dus ja, ik ben blij. Je zit regelmatig mensen uit de cultuurwereld aan tafel. En bij de ene is het heel rustig nog steeds. Bij de andere is het bijna explodeerd naar die hele coronaperiode. Hoe zit dat in die wereld? Is alles wel los? Ja, wij spelen gewoon weer net zoveel als voorheen eigenlijk. Dus orkesten spelen gewoon weer elke week zoals het was. Maar ja, we hebben wel natuurlijk 2 jaar echt helemaal niks gedaan bijna. Ja, behalve zo'n paar opnames wat dan nog wel kon. Maar concerten waren er natuurlijk totaal niet. Maar ja, eigenlijk het is nu weer druk zoals van oud. Ja. Ik zou we komen over moeten spreken over die cd en over die leven. Want ja, als ik dat een beetje lees, dat is best een internationaal bestaan was toen ontnota. Ja. Hast, hè? Ja, dat klopt. Ik heb in het buitenland gestudeerd. Ik werk nu ook in België. Ik woon nu in België. Ik heb ook een tijdje in Berlijn gewoond. Dus ja, toch wel een aantal landen al gewoond. Ja. Is het altijd een soort droomwest? Even los van de muziekcarrière, maar echt het leven in Berlijn, in België, in Brussel, in Gent. Nou, nee, niet per se. Dat is eigenlijk gewoon een soort van vanzelf gekomen. Ik ben ooit in Brussel beginnen studeren voor mijn bacheloropleiding. En toen was mijn bachelor klaar en toen was het oké, ja, mijn master kan ik ook in Brussel doen, maar ook wel ergens anders. Goh, waar ga ik dan heen? En mijn leraar in Brussel, Jeroen Reuling, die kende een goede docent in Genève, François Guy. En toen heb ik daar auditie gedaan voor dat conservatorium en aangenomen en heb ik daar mijn master gedaan. En ja, zo rol je er steeds zo een beetje in. En het is niet echt kiezen ook, want vervolgens ben ik dan naar Berlijn gegaan. Bij het Concerthousorkester heb ik daar een academie gedaan. Dat is eigenlijk een soort 2-jarige stage om je voor te bereiden op het echte orkestleven daarna. En ja, daar was een auditie en daar heb ik me dan voor aangemeld. En uiteindelijk heb ik die plek gekregen. Maar goed, dat weet je natuurlijk van tevoren niet. Dus dat is ook gewoon een beetje toeval waar je terecht komt. Ja, je hebt er niet echt voor het kiezen. Maar ja, ik vind het uiteindelijk wel heel leuk dat ik in al die landen heb gewoond. Nou ja, en Stern, ben je een stadsmens dan? Of is dat ook omdat daar spelen mast? Ja, ik vind het leuk om in de stad te wonen. Ik heb nu wel een soort van ontdekt voor mezelf dat ik het wel fijner vond om in een iets kleinere stad te wonen. Zoals nu, ik woon nu in Gent. Dat vind ik eigenlijk perfect. Dat Brussel is wel en Berlijn toch wel van een oren maat? Ja, Brussel was ook wel, vond ik ook heel leuk. Ik vond het ook leuk om in Berlijn te wonen, maar ja, ik vond het ook wel heel groot. Dus ik denk dat het mij beter past om in een iets kleinere stad te wonen. Ja, ik kom ook uit Gersloot, dat is ook een heel klein dorp natuurlijk. Dat is, dus het contrast is wel bescheiden. Ja. Ja, het contrast is groot, maar ik vind het daarom ook juist wel weer fijn om dan af en toe terug te komen naar Friesland en dan even zo, ja, kom je wel weer wat tot rust. Ja, maar wat hing er nog bot om die streek, Gersleert en om jou? Ja, ik ben toch regelmatig wel thuis. Ik denk elke maand wel een keer.
meestal als ik hier wat te doen heb... of in de vakanties om familie te bezoeken. Maar dat natuurlijk vind je en echt zo. prettig? Of Ja. toch een soort verplicht nummer van... ik maak je wijze in verband met mijn werk of wat dan ook? Oh, nee. Ik vind het heel leuk om terug naar Friesland te komen. Ja. Gist nog wel eens op café? In Friesland? Nee, in België? Oh, ja. Ja, ik ga op café, ja zeker. Nee, ik luister een interview Oer en Meidij. Ja. En nog het drok natuurlijk Jim. En ik zit nog maar even Jim van de UT Klassieke Wereld. Je bent natuurlijk een heel soort tijd. Kun je net alleen maar optreden en het reizen gaan. Maar ik mij repeteren. Ja. Maar dan luister ik hem nog wel eens tijd om eens even op café te gaan. Ja, dat is uitgaan. Hè? Ja. Kijk, die Belgische cultuur krijgt er wat van mij, want du hast natuurlijk een internationaal leven. Hè? Ik denk, misschien die blik ik wel op de wereld is van, toen is denk ik mij een hele internationale groep mensen om. Ja, veel... Krijgt nog iets van de Belgische cultuur mee? Oh, zeker, ja. Ja, België is heel anders dan Nederland. Ik bedoel, we hebben dezelfde taal, maar daar is het denk ik wel ongeveer mee gezegd. Nou, ik heb een beetje Vlaams. Ja, in België vinden ze dat absoluut niet trouwens, dat ik Vlaams klink. Maar de Nederlanders vinden inderdaad wel dat er een beetje een Vlaamse tongval is. Natuurlijk krijg ik veel van de Vlaamse cultuur mee. Mijn vriend is ook Vlaams, dus ja. Maar daar viel hij wel thuis dus. Ja, ik vind België wel een heel prettig land om te wonen. Ja. En dan nog even nog een keer sleep. Wanneer in de jeugd, want best wel heel betiet begonnen met spelen. Ja. En vanaf die vijfde, gelukkig al. Daar komen we straks misschien nog wel even door. Maar in die periode, na die vijfde, wanneer kreeg het idee van... dit is iets meer dan een leuke hobby voor een jong band, zeg maar. Je bent op een gegeven moment jong en die gaat naar korfbal en dan hoor ik muziekles. Ja. Of sommigen beide. Wanneer begon bij te prikkelen? Nou, voordat ik wist dat ik echt mijn beroep ervan zou willen maken, dat heeft wel echt best wel even geduurd. Dat was niet per se mijn ambitie, zeker niet als je zo jong bent. Maar ook zelfs op de middelbare school eerst nog niet. Ik wou eerst zo, ik dacht erover, ik wil wel architectuur studeren, geneeskunde of Ik was er niet echt zo bezig met dat ik conservatorium zou willen studeren. Dus ook het conservatorium zou willen gaan doen. Maar tijdens de middelbare school is dat dan wel een beetje gekomen. En op zich in die tijd had ik ook al wel les in Groningen aan de jong talentklas heet dat. Dus dat is wel op het conservatorium. Maar ik vond dat heel leuk om er wel zo heel fanatiek mee bezig te zijn. Maar het was nog niet per se dat ik altijd heb gedacht om er echt ook mijn beroep van te maken. Dat die meer spelenderwijzers waren. Ja, toch wel. En toen, maar ik denk zo rond mijn 14e, 15e zoiets dat ik wel, dat ik dan heb besloten dat ik toch naar het conservatorium wil Dat gaan. mogelijk besluit. Ja. En ik denk, 2-3 jaar later zit je in Brussel. Ja, met 17 ben ik naar Brussel verhuisd. Ja. Hoe rent een jong famke Gersleert in Brussel om? Nou, in het begin vond ik dat... Een pleeggezin of zo? Oh, nee, gewoon op kamers. Dus ik had een kamer in het centrum van Brussel. Maar ik moet wel zeggen, het eerste jaar vond ik dat best lastig. Omdat het best wel een overgang was natuurlijk van Gersloot naar Brussel dan. En zo jong. En je komt toch in een ander land terecht. En ik dacht toen, dat valt wel mee. België, dat is dichtbij. Dat zal wel niet zo verschillend zijn. Maar dat was toch wel echt een groot verschil. En sowieso Brussel is ook wel voornamelijk Franstalig. Precies, is wel maar de taal. Ja, maar mijn school was dan wel Vlaamstalig. Want het conservatorium van Brussel heeft eigenlijk 2 afdelingen. Je hebt zo de Franse kant en de Vlaamse kant. Zo'n tweedeling, hè? Ja, dat gaat best ver daar. Echt. Maar ik studeerde aan de Vlaamse kant. Dus mijn lessen waren wel gewoon in het Vlaams. Dus wat dat betreft was dat wel oké. Ja, maar goed, wie is oplet is bij Les Frans of net? Ik had het niet zo nodig op school. Dus in het dagelijks leven wel natuurlijk op café of in de supermarkt. Dan is het wel Frans. Maar goed, dat ging allemaal wel. Dat was nog niet zo ingewikkeld. Aldoende leert men Ja. Maar het eerste hier is even nodig, even om die hinderschen. Ja, het heeft wel even geduurd voordat ik dacht, oké, ik ben wel op mijn plek. Maar gaandeweg leer je dan ook meer mensen kennen. En dan bouw je daar ook een soort vriendengroep op natuurlijk. En dan wordt het een stuk makkelijker. Dus. En hoe liek is mij, maar nogmaals, dat is even op de eerste indruk. Ik net iemand die gauw in paniek raakt. Maar dat was ook niet per se. Maar het was meer van, het is gewoon een heel ander leven ineens. En de verandering was gewoon, dat vond ik wel een beetje...
veel, denk ik, toen. Maar ja. Begin naar de muziek dan. Dan Ja. komt maar een prachtig listje hoor. Helaas kunnen wij soms net altijd alles in zijn geheel draaien. En dat had te krijgen bij de behind heat in Tiet van dit programma. Ja. En we willen nog graag met die praten en nog horen muziek draaien. Straks komen we er nog even alleen over te spreken hier. Maar de eerste weer van die eigen Ja. cd. Ja. Hoe wie je dat überhaupt, dat er een cd van die de Ja. wereld in. Heel leuk. En, Er is eerst mij een foto op, dus Ja, er zit ja. die naam op. En dan neemt ze nog cello Frisienne. Ja, ik vond het een ontzettend leuk project. Er was eigenlijk, het Fries Muziekarchief had mij toen benaderd of ik een cd wou opnemen voor hun, onder andere met Friese werken. Dat leek mij heel leuk. Ik bedoel, het is toch een mooie kans om een cd te maken. En ik had dat nooit eerder gedaan. En ik vond het een heel interessant proces wel. En het is ook heel veel werk zit daarachter. En ik mocht dan soort uit een database van het Fries Muziekarchief heb ik dan gekozen, heb ik daar een aantal werken uitgekozen. Er was een hele lijst met werken die daar op de plank lagen. En Hoe is de meeste componisten? nee, daar zitten heel veel onbekende namen bij. Want het is niet werk wat veel gespeeld wordt of überhaupt gespeeld wordt. Dus ja, ik kende van de werken die er waren, kende ik echt helemaal niks. Wel een aantal namen natuurlijk, maar ja, dat was het wel. Ja. En uiteindelijk heb ik dan voor werk van Henk Stam gekozen. Niet geboren in Friesland, maar Nee, wel had je wel uiteindelijk bijna, een hè? lange Ja. tijd in Friesland gewoond. En van Jochem Le Cointre, dat is ook een jonge Fries ook. Pianist zelf, jazzpianist voornamelijk. En die had een suite voor cello geschreven. Dat is eigenlijk zo bestaande uit verschillende dansen zijn het, van over de hele wereld. En ik vond dat wel een mooie toevoeging. Om ook iets cello-solo te doen op de cd. En er staat een werk op van Sipke Hoekstra, nog de Bob Toccata. En dat heeft hij wel voor mij geschreven. Ja. Vond je dat leuk om daarmee te debuteren? Want het wie dus eigenlijk onbekend werk voor jou. Ja, ik vond dat wel leuk. Want ik vind het ook wel belangrijk dat er zo onbekendere werken worden opgenomen. En dat die ook te beluisteren zijn. En dan kon ik wel echt helemaal mijn eigen draai er natuurlijk aangeven. Want niemand kent dit nog. Dus dat is, als je voor de zoveelste keer Beethoven opneemt, dus dat is al zo bekend. Dat is ook natuurlijk superleuk. Ja. En het zou super zijn om dat te doen. Maar dat kent iedereen al wel. En dan komt er ook best wel een druk op te staan, denk ik. En dit was zo, om als eerste cd vond ik dat wel heel fijn. Om zo mooi. onbekendere werken te spelen. Ja, zeker, ja. Ja, wat had die stukken nog naar die eigen hoorn zetten kind dus? Nou ja, niet als in dat ik er dingen aan kan veranderen of zo, maar Is het wel op die eigen manier interpreteren? ja, dat is zeker, ja. Ja. We draaien Berkeuze pour... Perseus pour B. Ja, zo, ja. Nee, dat mag je hoe uitspreken. Ja. We gaan dit noemen, dit stuk draaien. Waarom trouwens? Omdat ik dit een van de mooiste stukken vind op de cd. Het is zo redelijk. Een Perseus is eigenlijk zo een slaapliedje. Pour B, maar ja, B, wie is dat? Dat is zo onbekend. Maar ja, het is gewoon eigenlijk mijn lievelingswerk op de cd. Dat is de enige reden. De volgende is Elgar Cello Concerto. Ja. En dit is ook wel belangrijk voor je van die hele ontwikkeling ook, hè? Ja, Elgar, dat celloconcert. In mijn herinnering staat een stuk wat wij vaak voor thuis beluisterden. En dat was echt mijn favoriete stuk toen ik denk ik rond de 12 jaar oud was. Ik vond dat zo mooi. En vooral ook in de opname van Jacqueline Dupré, wat wel ongeveer de allerbekendste opname van het Elgar celloconcert is. En dat was altijd voor mij dan een droom om ooit het Elgar celloconcert te spelen. Dat heb ik ook gedaan. Ik heb het met orkest gespeeld en dat was wel een droom die uitkwam eigenlijk. En toen al, op die leeftijd? Ja, nou ik heb het niet toen... tegen die is, dan zeg je het al voor je? Toen was het een droom. Ik heb het toen natuurlijk niet met orkest gespeeld. Dan was ik nog veel te jong. Dat was een paar jaar geleden. Ja, maar dat was wel... Ja, dat was echt een soort doel of zo, om dat ook ooit te spelen. Ja. Zegt hij zelf in een soort prinsessenjurk. Ja. Ja.
Ja, nee, ik had een dochter. Ik weet dat soort fantasieën kennen. En dan Ja. hier is die in de holle al van, nou, ook dit is voor elkaar krijgen. Ja, ik vond het gewoon zo'n indrukwekkend stuk toen al. En ja, het is gewoon een van mijn lievelings. En Concert. hier letter stierst hij dus met Ja. dit stuk. Ja. Krijg je daar nog piekenvel van? En herinnert hij dan zo'n moment nog? Ja, ik vond of dat... ben je dan helemaal in die bubbel? En... Oh nee, toen vond ik... Ja, ik vond dat wel heel bijzonder dat ik Ja. dat toen uiteindelijk met orkest kon spelen. En ook wel emotioneel een beetje. Ja, dat het dan toch... dat ik Nou, dat ik toch ben heb van gedaan. eigen Ja, ik vond dat... Ik vond dat echt heel mooi. welke opname gaan wij draaien? Want dit is net West op spelers, hè? Nee, dit is de opname van Jacqueline Dupré. Elgar Cello Concerto. We draaien in deze aflevering van Noorderwien met een bijzondere gast. Zij leven nu aan de tafel. Witske Holtrop. Van origine komt ze van Gersleert. Maar ze hebben het alweer tijd in België. Cum laude staat er achter haar naam. Celliste dus. En ik vraag me af, de kar van die cello, dat is eigenlijk altijd wel duidelijk geweest. En daar had ik nooit op twijfelen voor dat instrument. Nee, uiteindelijk niet over getwijfeld. Ik kan me niet herinneren dat ik daar zelf bewust echt voor de cello heb gekozen toen ik 5 jaar was. Want op die leeftijd kan je ook niet elke instrument spelen. Zo blaasinstrumenten wordt al wat lastiger. Dus het was viool of piano of cello. En ja, ik ben op cello begonnen en dat paste bij mij. Dus Ja. Want toen komt het een muzikaal nest, hè? ja, iedereen bij ons doet muziek. Niemand uitgezonderd. Nee. Nou, even hij te man, want wat spelen die? Mijn vader speelde trompet en mijn moeder is hornist. Mijn broertje is slagwerker. Dus ja. Ooit wel eens bij z'n fjouweren? Nee, Net? nooit met Nee? z'n vier. Nee. Ik heb wel met mijn broertje vroeger samen gespeeld. Toen we jonger waren. Want hij speelt dan zo klassiek slagwerk speelde hij. Nu doet hij trouwens meer drums. Maar toen speelde hij ook nog veel marimba bijvoorbeeld. Dat is wel zo'n melodisch slagwerkinstrument. Dus dat ging wel goed samen zo met cello. En hebben we wel samen concerten gegeven. Maar nee, tegenwoordig niet meer. Maar we wonen ook niet echt meer in de buurt natuurlijk. Dus. Nee, maar ze herinneren die dingen inderdaad. Ja. Van hoe ze het dus echt gewoon muziek mee kregen. Ja. Dus zij is zullen we kijken met Elgar Cello Concerto. Dat jij dus thuis, dat stier dus op, blijkbaar. Ja, er werd veel muziek wel gedraaid thuis. Maar ziet daar ook wel eens wat tussen van Madonna of van de Rolling Stones? Of je het toch vooral klassiek wat klonk in Huizen Holtrop? Nou, mijn ouders draaiden dat niet per se, denk ik. Maar ja, ook, we hebben wel natuurlijk ook gewoon de radio op. Hè. Daar komt van alles op. Maar ik zelf luister zeker nu echt bijna nooit meer klassiek thuis. Maar dat komt, het is mijn werk en ik hoor dat natuurlijk constant. En ik studeer ook zelf natuurlijk elke dag. Dus ik vind het dan wel prettig om als ik dan naar muziek luister dat het wat anders is. Maar Hast je voorkeur qua popmuziek? ja, ik luister veel Arctic Monkeys, Radiohead, Muse luisterde ik vroeger heel veel. Ook wel Linkin Park luisterde ik veel. En, Beetje gitaar gewoon. Ja, zeker wel, ja. Is dat echt een mooi instrument dus? De gitaar? Ja. Ja, zeker. Maar niet per se iets wat ik zelf zou willen doen, maar ik vind dat zeker mooi, ja. Want best wel iemand die dan wel eens naar een concert gaat of naar een festival? Nee, ik ben nooit naar festivals geweest. Ik zou dat heel graag wel een keer heen gaan. Maar ik weet niet, er is er gewoon nooit echt van gekomen. Concerten, als ik naar concerten ga, is het dan meestal wel klassiek. Maar ik ga nu ook niet heel vaak meer naar concerten. Vroeger echt heel veel. Tijdens mijn studie ging ik super vaak naar concerten. Omdat je daar natuurlijk ook heel veel van leert. Om echt zo de toppers aan het werk te zien dan. Ja, en toch luister ik in een interview mij daar van de Tiet Verlinde al zei van ik kon studeren met ik ben net te volle naar YouTube, want ik wil toch vooral mijn eigen manier van spelen vast horen en dan had ik de neiging om dat nij te doen. Ja, dat is zeker waar. Als ik aan een stuk, als ik een stuk aan het instuderen ben, dan wil je wel zoveel mogelijk je eigen interpretatie. En als je echt dan veel gaat luisteren, dan ga je toch
onbewust of bewust, maar dingen overnemen, kopiëren. En ik wil het wel echt zoveel mogelijk vanuit mezelf laten komen natuurlijk dan. Maar goed, het is wel natuurlijk wel, zeker als ik zo jonger was en in mijn studietijd zat, is het wel heel belangrijk dat je dan wel naar live concerten gaat en daar leer je zoveel van. Maar we gaan nu nog steeds wel eens soms, maar omdat ik zelf ook vaak in het orkest al zit, ga ik dan toch minder snel naar een concert met orkest. Als ik dan ga, vind ik het heel leuk en dan denk ik ook, moet het eigenlijk weer vaker doen. Maar als je daar al constant in zit, dan trekt het toch iets minder om dan ook nog 's avonds dan naar een concert te gaan met orkest. In die wereld zit er altijd een dirigent voor. Ja. Even gechargeerd, maar dan zit je lekker thuis te studeren. Ja. Je eigen interpretatie. En dan komt het lekker eigenwijs. Zeker als je jong bent. En dan denk ik, nou, dit is mijn interpretatie. En dan zit er altijd een dirigent. Die heeft echt zijn eigen mening. Ja. Hoe werkt dat? Nou, bij orkest heb je natuurlijk altijd een dirigent. Dus daar doet mijn interpretatie er niet toe. Ja, dat weet ik niet wel zo. Want ik kom uit de popwereld. Ja. En dan is de bassist die dan ruzie krijgt met de gitarist. En de zanger wil dit. Ja. Heel vaak spot het er natuurlijk over. Ja. Dat binnen de popverhaal. Dan kunnen wij weer mooie documentaires doen, meidje. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat is wel eens, en ik bedoel, net verkeerd, maar dat is wel een spanning veel. Van had ik het wat zissen hier, dan hier ik dit niet in. Ja. Want de dirigent zegt, we gaan linksaf, dat doe je ook zo. Hoe gist hij mij om? Ja, nou ja, in orkest is het echt wel gewoon schikken naar de dirigent. Dus daar is eigenlijk is dat niet per se heel creatief voor ons, want wij zijn gewoon onderdeel van de groep. Dus daar schik je. Ja, daar schik je dan in. Maar goed, ik speel ook wel concerten samen met piano of solo of kamermuziek, zo kleinere ensembles. En dan is dat natuurlijk wel, dat vind ik wel heel fijn om dat ook te doen. Want dan kan je dus wel gewoon je eigen ding doen. En ook in overleg met degene waarmee je speelt dan natuurlijk. Maar dat is eigenlijk veel creatiever dan in orkest. Ja, daar voeg je echt in de groep. Ja. Maar dat past te kennen. Ja, zeker. Dat is niet voor iedereen. Niet iedereen vindt dat ook leuk om in orkest te spelen. Maar naar het werk, om het zo maar te zeggen. Ja. Van een repetitie. En dan de hele dag is wel een losse interpretatie. Wat fantastisch zeg je. Maar creatief, joh, maar dan wel even een doorticht waan, denk ik dan. Of niet? Ja, het verschilt heel erg per week. Want eigenlijk elke week in orkest hebben we een ander programma. Wat wordt gespeeld. En ook elke week een andere dirigent die ervoor staat. En dat verschilt heel erg per week hoe boeiend dat is. Ja, wie ervoor staat en of dat meer bij jou past of niet. Ja, maar de orkest Westernoos is het wat avontuurlijk orkest? Worden de randjes zacht? Of ja, zeker. Ja, ik speel nu in het Symfonieorkest Vlaanderen sinds afgelopen zomer. Maar is dat wat een progressief orkest of net? Ja, vind ik wel. Of dirigent mag eigenlijk zeggen. Dus. Ja, maar we hebben dan, elk orkest heeft een chefdirigent. Bij ons is dat Christina Poska. Een vrouw uit Estland. Dat betekent niet dat zij elk project dirigeert bij ons. Er zijn ook gastdirigenten, dus we werken met verschillende mensen. Maar zij komt dan het vaakst. En we doen heel vaak... bij ons orkest hebben we ook vaak de Composers Academy. Dus dat is eigenlijk zo jonge componisten die krijgen de mogelijkheid om dan... een werk te schrijven en dat voeren wij dan gedurende een paar projecten van ons seizoen uit. Dus dat is toch wel redelijk progressief. Het zijn niet alleen de standaard werken die worden gespeeld. Ook wel echt wel nieuwe dingen. En het is een heel energiek orkest. Echt mensen willen echt graag spelen. En ik vind dat heel prettig om daar onderdeel van te zijn. Ja. Als er ooit voorbeelden hoor... Qua solisten? Ja, of misschien wel in überhaupt de klassieke wereld. Ik had het idee dat de vrouwelijke solisten altijd wel redelijk serieus naam binnen in die wereld. Of is daar een emancipatieproces ondergaan? De wereld is in beweging op dit stap. Ja. Nou, wat wel heel erg veranderd is de afgelopen tijd in de klassieke wereld... is dat er veel meer vrouwelijke dirigenten zijn. Want dat was vroeger echt niet het geval. Echt letterlijk een mannenbalwerk. Ja, echt helemaal niemand. Nee. En nu zijn er echt veel fantastische vrouwelijke dirigenten. Solisten, ik heb eigenlijk... Dat is wel minder. Daar zijn we echt wel altijd wel vrouwen geweest, denk ik. Ja, misschien dat je dan echt lange tijd terug moet gaan. Maar tenminste, ik ken toch wel veel goede vrouwelijke solisten. Ja. En
in de orkesten is dat nu ook gewoon gemixt. Bijvoorbeeld wel, je hebt de Wiener Philharmoniker die heel lang zo alleen maar mannelijke orkestleden hebben gehad. En dat zie je nu nog steeds wel. Ja, er zijn nu ook vrouwen, hè, maar wel echt veel minder dan mannen. Maar het ontwikkelt zich zeker wel. Maar echt een voorbeeld. Ja, er zijn zoveel goede solisten. Ik heb altijd naar verschillende mensen geluisterd. Ik heb niet per se zo één iemand die er voor mij altijd bovenuit stak of zo, wat echt mijn idool was. Nee. Maar toen had nogal wat opleidingen hoor, bijvoorbeeld op behoorlijk niveau. Berlijn, België, wie had het even neemt. Nooit het gevoel gewoon van ik sta eigenlijk met 3-0 achter omdat ik een vrouw ben. Dat gevoel heb ik bij muzikanten wat minder dan bij dirigenten in de klassieke wereld. Maar... Nou, ik heb zelf dat gevoel eigenlijk nooit gehad. Nee. Ik weet niet, zo in een orkest is sowieso altijd als je moet auditie doen voordat je in een orkest komt. Dus dan kom je met, denk ik, zo, 40, 50 solisten voor 1 plek. En dan is het allemaal voorspelen en heel kort. Je moet vaak de eerste ronde minder dan 10 minuten spelen. En dan kan het al voorbij zijn. En daar ben je dan weken voor aan het studeren. Maar de eerste ronde is sowieso altijd achter een gordijn. Dus ze weten dan ook niet wie er zit. Of het een man of een vrouw is. Dat is onbekend. Dus goed, uiteindelijk in de finale ronde wel. Maar, hoe lang is dat al, trouwens, dat gedien? Is dat een traditie? Ik heb geen idee hoe lang dat er is. Dat is het net oors eigenlijk? Nee. Dat is toch echt wel heel... Ja, zeker wel lang. Ik weet niet of dat altijd zo is geweest. Dat weet ik niet precies hoe dat vroeger ging. Maar nu is dat wel echt standaard. Het is eigenlijk nooit dat je... Sowieso niet alle rondes zijn achter een gordijn. Maar het is nooit zo dat de eerste ronde niet achter een gordijn is eigenlijk. Ja. We beginnen naar je muziek. En Sol Gabetta. Ja. Help. Ja. Dit soort voorbeeld wijzen ken ik weet niet wat het is, maar... Zeker. Ja, dat is zeker wel een van de solisten waar ik veel naar geluisterd heb. Ja, een hele stoere dame op in ieder geval op de van de cd. Ja. Dat vind ik wel grappig. Een beetje fotomodelachtig. Ja. Waarom zij? Ik vind dat zij een heel... uitgesproken manier van spelen heeft. Heel inderdaad krachtige manier van spelen. En dit werk wat ik wil laten horen, dat is de Pianissimo van Peteris Vasks. Dat is een Letse componist. En dat is ook een van mijn favoriete werken om te spelen. Wat ik ook heel vaak speel op mijn concerten. Dat is voor cello solo. En bijzonder aan dit werk is dat je in het middengedeelte van het werk... moet je ook zingen naast dat je speelt. Dat geeft wel echt hele mooie klankkleuren. Zit er wel eens verschil in tussen wat in smaak is, wat mooi is om net te luisteren, en dat was het liefste spielist? Of komt dat altijd doorheen? Nee, eigenlijk wat ik... misschien soms met zo wat modernere werk of zo... wat ik dan wel echt leuk vind om te spelen. Maar dat kan heel experimenteel zijn. En dat kan uitdagend zijn. Dat het misschien thuis net gauw opzetten is of zo. Nee, er zijn wel dingen, ook wel in orkest... dat we dan zo modernere werken spelen... wat ik dan wel eigenlijk heel leuk vind om dan daar live te spelen. En wat denk ik heel leuk is om live te horen... maar wat niet altijd per se... ook werkt op een cd'tje in je woonkamer of zo. Maar meestal is het toch wel... als ik iets mooi vind, dan vind ik het ook wel echt fijn om te spelen. Ja. Wat zegt u ook? Gabetta, zegt dat? Sol Gabetta. Ja, Gabetta, ja. Sol Gabetta. Draaien we in dit geval met Pianissimo. Dat klopt. Dat was me ook maar even helpen. Wiske Holtrop, je wordt de gast. Celliste dus, met een internationale carrière. Dat had haar bracht in België. Via
tussenstappen in Berlijn en oren plakken. Onder de plaat, maar ik moet ik nog even in het interview vregen. Want ja, ik zit altijd met bewondering in het Concertgebouw in Amsterdam om me heen. Het is in denk, wauw, dit zal die leven wezen. Hè? Ja. Berlijn, Londen, neem het maar allemaal op, New York. Wat vies toe de mooiste zaal eigenlijk om te spelen als cellist? Waar je denkt van, yes, daar heb ik even zin in, hoor. Ik denk de leukste, of voor ons de fijnst spelende zaal waar ik ooit heb gespeeld, is wel de Philharmonie in Berlijn. Dat is zo, ja, echt wel een iconische zaal. Een van de bekendste zalen ter wereld ook. Dat is ook heel mooi gemaakt, vind ik. Daar is het podium redelijk in het midden en het publiek zit dan echt zo rondom. Ja, dat is wel een heel tof effect. En het speelt heel fijn omdat je echt alles hoort. Het is zo niet overakoestisch. Dus je hoort jezelf goed op het podium, maar je hoort ook al je collega's in het orkest heel goed. En dat is heel fijn spelen. Ja, andere zalen, het Concertgebouw is heel mooi. Het Concerthaus in Berlijn, waar ik zelf ook veel heb mogen spelen, is ook echt een fantastische zaal. Ja, zo zijn er nog wel heel wat op te noemen. Ja, even de techniek in, want het maakt een beetje galmen, maar ik ben net te vol, denk ik. Want toen was die een hele orkest natuurlijk jaren, luister je? Ja, zelf vind ik het... Wat is voor deze cellist het belangrijkste? Niet te veel en niet te weinig? Of? Ja, het is een beetje de middenweg voor mij. Ja. Want als het te droog is, dat is natuurlijk ook niet fijn. Want dan gaat het geluid niet weg en dan klinkt alles zo'n beetje dood, vind ik zelf. Nou ja, en dan is er ook een orkest te drukken, hè? Ja. Heel akoestisch. Maar goed, in de zaal klinkt dat... vaak wel mooi. Tenminste, als het ook gewoon wel helder blijft. Dat het niet zo'n soort wolk van geluid wordt. Een soort blur, bijvoorbeeld het Concertgebouw in Amsterdam is echt fantastisch om daar naar concerten te luisteren. Ik vind het zelf... het is heel mooi om daar te spelen. Hè? Maar het is niet de makkelijkste zaal om te spelen, vind ik. Omdat je inderdaad best wel wat echo hebt ook op het galm op het podium. Dus het is lastig om alles goed te horen. En vaak als je het hoort, dan ben je al te laat met zelf spelen. Dus daar is het echt heel belangrijk om echt de dirigent te volgen. Je kan daar niet alleen op je oren vertrouwen. Nee, dat was dus echt blind op de dirigent. Ja. Oké. En dan zit ik echt mij te tellen. En... te kijken naar mijn eigen partituur en naar de dirigent. Zo, Dat lijkt me best complex. Ja, je moet veel dingen tegelijkertijd doen, ja. Ja. Zo'n zaal in Amsterdam bijvoorbeeld. Want dat mag dus een bepaalde manier van spelen even hebben. Ja. Dat betekent dat repetities echt heel belangrijk binnen. Ja. Want de dynamiek van die spel moet kloppen met de boorman en de boorvrouw, bij wijze van spreken. Ja. En als geheel moet het ook nog kloppen. En dan moet het in de zaal ook nog te volgen wezen. Ja, eigenlijk. Maar met ons orkest repeteren we altijd in Gent. Wat voor zaal is dat? In de Bijloken. Dat is een voormalig klooster is dat. En daar hebben ze dan een kerk omgebouwd tot concertzaal. Het is echt een prachtige zaal om te zien. Ook met heel mooi zo'n houten plafond. En heel fijn om te spelen. En goed, daar repeteren we altijd. We zijn heel erg gewend natuurlijk aan zo'n zaal daar. Maar als je dan in een andere zaal speelt, zoals wij met het orkest spelen dan door heel Vlaanderen altijd, ook in het buitenland. We hebben onlangs ook in het Concertgebouw gespeeld in Amsterdam. We gaan nog naar het Muziekgebouw in Amsterdam. Maar iedere keer is het een andere zaal. Dan hebben we altijd voor het concert een repetitie eerst om... Ja, je moet gewoon wennen aan die nieuwe akoestiek, want... anders is dat is echt een shock anders soms. Ja, even het publiek er niet voor in. Ja. Dus dat lijkt me best pittig om dan moet je aanpassen aan de zaal. Ja, je moet je altijd aanpassen, ja. Maar dan is Berlijn qua akoestiek ik Berlijn van de topzaal? Ja, zeker. Waar ik speelde dan vaak in het Concerthaus, omdat ik 2 jaar lang in het Concerthausorkester daar heb gespeeld. En dat is wel een van de topzalen ter wereld. Maar ook de Philharmonie dus in Berlijn, die ik zelf ook fantastisch vind. Ja, dat zijn wel de bekendste zalen ter wereld. Een van de bekendste zalen ter wereld, ja. Cum laude, het Grut Orkest, het succes laat het in hoor, om het zo maar zo te drukken. Nog net zo lang alleen, daar gaan we eigenlijk nog even hoe het erop praten, CD uitbracht. Ja. Wat was nog qua ambities? Best nog hartstikke jong. Want in een bijzin zei ze van, ik ben er tussen verwacht dat Jan maar net al te grote staat om te leven. Ja. Ben je er best wat ontzettelen of zo? Waar is in die carrière mee horen? Ik ben nu wel op het punt dat ik het wel fijn vind om ook even gewoon een tijdje op dezelfde plek te wonen en zo een beetje daar een leven op te bouwen. Ja, dus dat
stukje voor stukje, dat is even rust in de tent dus. Ja, dat vind ik nu wel prettig. Want ik heb vaak dan zo een paar jaar of soms zeg maar een jaar ergens gewoond en dan weer ergens anders. Maar dan, ja, je moet wel steeds weer wat nieuws opbouwen. Steeds nieuwe mensen, nieuwe omgeving. Dus ik vind het nu wel fijn om gewoon even op één plek en daar echt wat op te bouwen. En qua ambities, ja, ik speel graag in het orkest. Maar ik speel wel altijd daarnaast wel mijn eigen concerten blijven doen. Dat vind ik wel belangrijk. Maar ja, zoals het nu lijkt, kan ik dat echt nog wel heel lang doen, ja. Nee, maar net zoals ik denk van, nou jongens, dit doe ik 3 jaar hier. Ik ga de blik eens een keer richting Londen, New York. Ik wil nog eens de wereld in, of net? Of... Nou, weet ik niet. Ik zou wel ook wel nog ergens anders heen willen. Maar ik ben nu heel tevreden met wat ik heb. En als er iets heel interessants voorbij komt, dan sluit ik dat zeker niet uit. Nee. Ja. En ze noemen waarom naar Friesland. Ja. Gert Sleert natuurlijk. Maar ze noemen best direct nog weer op te spelen. Peter Zwijg komt er nog gewoon. Ja. Jorvert. Ja, 5 mei spelen we in Beetse Zwaag. Is ook kamermuziekconcert. Met onder andere een paar mensen van het Rotterdams Philharmonisch. Dat is een orkest waar ik ook wel vaak werk als freelancer. Bij Cult B is dat in Beetse Zwaag. En dan 21 juni speel ik nog in Jorvert met Wiebe Kaspers. Ook niet onbekend in Friesland. Nee, is niet bekend. Ja, Wiebe ken ik al heel lang. Dus dat gaat heel leuk worden. Dat vind ik leuk. Richting Friesland weer. Ja, zeker. Ja. En dan vaak in die wat liedere tjerkjes. Ja. Prachtige locaties. Daar best zeker nog van te porren. Straks nog even over die cd. Maar we gaan eerst een opname draaien van die oude orkest in Berlijn. Ja. Een stuk van Brahms. Ja. Waarom? Nou, dit is wel bijzonder voor mij. Want dit was een opname die we hebben gemaakt... Dat was een opname die eigenlijk in de laatste week voor de corona begon. Dus we hebben dit project nog kunnen doen. En 1 week later was alles dicht voor ontzettend lange tijd. Dus ja, dat heeft is wel betekenisvol voor mij om dit te laten horen. En deze opname van wanneer is die? Wist dat toevallig? Ja, van maart 2020. Dus ja, echt toen de... Echt een paar dagen. Ja. Ongelooflijk, ja. Opnames uit Berlijn van het orkest. We hebben gast zelf echt bij spelen had. Brahms draaien we. Symfonie nummer 3 F majeur op 90. Dat zijn altijd een soort codes in die titels. Even een leuke vraag. Snap je ook altijd wat er staat of net? Ja, hè? Ja, dat dit wel in de titel. Ja, maar dat is toch typisch klassiek, hè? Dat in een titel met alles precies zit op welke wel opusnummer, hoeveelste werk het is van de componist en zo. Ja. Ik leesde Shostakovich en Prokofjev, favoriete componisten van die band. Is dat nog steeds zo trouwens? Is dat tradieren in het verhoren of net? Ja, dat verandert wel een beetje. Ik heb wel een tijd gehad, toen ik wat jonger was, dat ik heel veel Shostakovich luisterde. Dat vond ik echt super mooi. Nu luister ik dus sowieso al wat minder klassieke muziek thuis. Maar ik ben nu ook, als ik wat ouder word, ben ik bijvoorbeeld ook Brahms en zo veel meer beginnen waarderen. En dat vond ik vroeger, begreep ik dat denk ik minder goed of zo. Dus dat verandert wel. Verandert wel door de jaren heen. Ja, zeker. Ja.
Maar dat soort componisten, we hebben het nou krijgt dan hier, dat bloedt wel. Ja, ik vind dat nog steeds heel mooi en ook heel leuk om te spelen. Ja. Waarom even naar die cd, want die is intussen al een tijdje uit. Ja. Maar ja, toen kwam dat vreselijke corona-verhaal. Ja. Had dat nog patten spelen? Ik bedoel, ik kan me voorstellen dat zijn er van, ik word maar die cd nog wat dwaan, speel je, misschien promotie dwaan, maar dat kon ik al in net, denk ik ook. We hebben dan een releaseconcert gehad natuurlijk. Een half jaar denk ik ongeveer voor de coronapandemie begon. En ik heb zeker ook veel werk van mijn cd nog op concerten gespeeld. Maar ja, in die 2 jaar natuurlijk niet. Dus dat is zeker jammer, maar dat is niet anders. Hoe vond je het hele opnameproces? Ja, heel interessant. Wat wij hem de plaat opnamen eigenlijk? We hebben in de kerk in Oosthem hebben we dat opgenomen. Want dat is zo'n redelijk afgelegen dorp waar dus niet te veel omgevingsgeluid is. Dat is wel belangrijk natuurlijk bij het opnemen van een cd. En een prachtige kerk, goede akoestiek ook hiervoor. En het is opgenomen door Aliud Records, ook een Friese maatschappij. Ja, komt van de jouwer. Ja. Ik vond het een heel interessant proces, want het is iets wat ik nog nooit heb gedaan. Hoe is de meest kanalie, hè? West met spielenhast? Ik heb met misschien van namen, maar echt spelen is wel natuurlijk. Ja, ik heb, er staan dus een paar solo-werken op, maar de werken met piano heb ik met Frans Douwe-Slot opgenomen. En ik ken hem echt al super lang. Ja. Toen ik, denk ik, 12 was of zo, speelde ik ook al wel met hem. Dus wij kenden elkaar al echt jaren en jaren. En het was heel fijn om dat met hem te kunnen doen. Toch een soort warm bad, als die te lonen komt? Ja, zeker. Ja, het is fijn om met iemand te spelen die je ook goed kent. Die je goed aanvoelt. Ja, want dat is persoonlijk meer een klikker. Ja. Maar ritmisch, El Coromotie en van we gaan nu, dat maakt ik nog. Ja, dat is nog heel wat anders. Ja, ik bedoel, het is... je kan inderdaad het heel goed met iemand kunnen vinden, maar muzikaal totaal niet overweg kunnen. Maar dat is hier niet het geval. Het is allemaal heel fijn met Frans Douwe, ja. Ja, en dat deelde ik van het hele opnameproces en hoe het al hier in zijn werk is. Ja, ik vond dat een hele fijne ervaring. We hebben dat in 2 dagen opgenomen daar in de kerk van Oosthem. En wat kan ik daar allemaal aan spelen en nou... Ja, het is heel anders. Want wat ik wel vaak heb gedaan is opnames maken. Maar dan moet het in 1 take. En met cd kan je natuurlijk ook dingen nog wat aanpassen. En, maar ja... Gewoon een leuke ervaring. Ja. Ja, nee, ik vrees omdat we hier toch even nog heen. Door orkest is vaak maar volg je wat de dirigent zei. Bij zo'n cd-opname denk ik, was ik voor een deel. Dit is die cd. Ja. Dus die geloed eigenlijk. Ja, die visie. Zeker. Dat lijkt me best ingewikkeld. Want Frans Douwe is een fantastische pianist. Ja. Hij van tevoren lang oefenen om te zien van wat is de goede toon, wat is de goede manier om dit uit te vieren, of juist net? Of lekker spontaan dingen? Juist? Oh nee, we hebben zeker gerepeteerd van tevoren dat we echt al overeenstemming hadden van oké, we gaan het zo doen. Zou ik me dat voorstellen? Dan is het natuurlijk wel op het moment zelf gaan dingen altijd anders. En in het moment wil je dingen ook anders doen, maar dat kan als je met zo iemand speelt. Ik bedoel, ik volg hem, hij volgt mij. Dus. Maar daar is zeker wel gerepeteerd. Ja, je kan niet zonder repetitie. Dan moet het daar heel vaak dingen over doen. Dus dat werkt niet. En kist daar dan nog een soort van Witske Holtrop vingerafdruk in de muziek lezen? Is dit zoiets als een Witske Holtrop stijl? Dat weet ik niet. Ik bedoel, ik doe altijd mijn interpretatie hoe ik vind dat het... moet klinken. Of dat probeer ik natuurlijk. Ik weet niet of dat van buitenaf te horen is. Dat lijkt me sterk. Maar het is wel fijn dat ik daar echt mijn eigen ding natuurlijk kan doen. Ja, nee, ik heb me heel veel voorstellen dat je helemaal bezig bent. En zo'n cd is toch een visitekaartje voor jezelf. Ja. En zeker de eerste, wat dat betreft. Ja. Het smaakt het naar meer? Ik zou denk ik in de toekomst nog wel eens een cd willen opnemen. Er zijn nu niet echt concrete plannen voor. Maar het lijkt me wel leuk. En dan ook wel om het ook wel wat verder te zoeken dan de muziek in Friesland. Ook wel echt of een combi of zoiets. Of de bekendere werken voor cello. Dat zou ik zeker wel leuk vinden. En dat met die eigen cello? Ja.
Maar dan kan je regelmatig muzikanten op tafel. Nou, als ik met gitaristen praat, dan hoef ik het vaak maar heel tevreden. En dan beginnen ze al over alle gitaren die ze in huis staan. Ja. En de echte freaks, 10 is minimaal, bij wijze van spreken. Ja. Ik zou ze hier even weer. Doe hast in je cello, Ja. dat is genoeg. Ja. Ja. Ja, ik heb, Speciaal makkelijk ook, hè? ja, dat klopt. Ik heb een cello uit, die is gemaakt in 2011 door een Franse bouwer, Tanguy Fraval. Maar die had op dat moment een werkplaats in Brussel. Dus en ik studeerde daar op dat moment. En mijn docent in Brussel, die kende deze bouwer. En die zei, misschien moet je daar eens gaan kijken. Want ik had een nieuw instrument nodig. En ik heb toen een andere cello van die bouwer geprobeerd. Die voor mijn cello had gebouwd. En ik vond dat een supermooi instrument. Dus ik wou graag een instrument van hem. En hij was op dat moment met een cello bezig. En dat is uiteindelijk mijn cello geworden. Ja. En hoe lang hast die nou? Sinds 2011. Dus dat is 12 jaar. Behoorlijk onafscheidelijk dus. Ja. Spelen ze wel op de oren ooit? Het hoeft eigenlijk net. Hè? Dat is me altijd bijnemen natuurlijk. Nee, ik speel altijd op mijn eigen instrument. Ja. Ja. Hoe is dat dan? Krijg je als het op een oortje fiets is, hè? Dan voelt het heel onwennig. Ja, dat is echt anders. Ja, maar dat is het ook, hè? Ja, dat is totaal anders. Door een instrument spreekt anders aan. De klank is anders. Ja, dat ook. Zijn afstanden zijn soms anders bij de van de vingers. Mijn cello is bijvoorbeeld redelijk breed. En er zijn veel smallere instrumenten. Dus dat voelt gelijk heel anders als je daar achter zit. Ja. Wat hast in de wereld van de cellist? En even over de gitaar. Dan hast je de bepaalde merken, hè, in de gitaarwereld. Ja. Dat is een Gretsch of dat is een... Nou, neem het alleen maar op. Ja. Hast in de vioolwereld ook wel wat? Van die makker of dat merk. Ja. Is dat in de cello-wereld extra? Nou, ik denk zo de allerbekendste bouwers is Antonio Stradivarius. Dat is ook voor viool eigenlijk een beetje hetzelfde. Ja. Maar dat zijn hele oude instrumenten uit Italië dus. Onbetaalbaar. Dus eigenlijk als je zo je eigen instrument wil kopen, dan ga je toch al voor een bouwer die nu leeft. Dus een nieuwbouwinstrument. Zo'n oud instrument is ook niet altijd per se beter, maar er hangt natuurlijk wel helemaal een soort... Nou ja, dat is het romantische verhaal. Ja. Ik bedoel, het zijn echt fantastische instrumenten. Hè? Maar het wordt een goede treffen. Ja, en zeker. die leidt. Ja, en een ander ding met oude instrumenten is vaak dat... die zijn natuurlijk honderden jaren oud in dit geval. Ja. Daar zijn ook vaak wel wat mankementen aan. Het onderhoud is veel moeilijker dan bij modernere instrumenten. Ja. Dus het heeft zo voor- en nadelen. Mag je elke dag spelen om in vorm te blijven? Of elke week? Of weet ik veel hoe dat werkt? Nou, in principe elke dag. Want bestaan er cello-achtige blessures, zeg? Ja, zeker. Het zijn, blessures zijn er altijd. Schouder, rug, hand. Van al. Ja. Want zeker in studietijd studeer je elke dag. En echt wel, ik studeerde wel 4-5 uur op een dag of zo. Er zijn nogal wat oren, hè? En sommige corsetten door ik nou 12 heel uren. Ja. En dat is fysiek wel. Het is fysiek wel gewoon zwaar. En nu, ik werk nu veel. Ik studeer, ik zit niet meer op een school of zo. Dus het is nu wel iets minder met het studeren. Ik bedoel, ik bereid me dingen voor die ik moet doen. Maar ik hoef niet per se altijd elke dag nog zoveel uur alles te studeren. Alleen als ik ergens naartoe werk of zo, dan wel. Maar er zijn ook wel rustige periodes natuurlijk. Dus... Maar in principe, zodra ik een paar dagen niet speel, dan voelt het echt wel weer heel anders. Dus als je echt altijd in topconditie wil zijn, dan is het wel een kwestie van elke dag spelen. Ja. Maar voor mij is dat geen straf. Nee. Nee. Het is geen straf, maar goed, het is soms... soms moet ook wel even iets of zo. En je hebt er niet altijd zin in natuurlijk, in studeren. En we zijn ook heel kritisch, dus het is echt niet altijd... per se leuk doorspelen of zo. Het is ook wel werken. Dus, ja. Want is het een beetje normaal op vakantie? Of begint het na een week al dat je de onwenningsverschijnselen krijgt? Hoe nee, ik kan prima op vakantie. Ja, Ik ben niet iemand die dan... tics krijgt van... Nee. Ik vind dat wel... Het is heel belangrijk om af en toe ook even een tijdje niet met je instrument te zijn.
En als hij dan niet... Ja, op vakantie neem ik mijn cello nooit mee. Dus dan is het er niet. En dan kan ik het ook heel goed afkijken. loslaten. Ja, ja, het wordt pas... sommigen zijn heel vergroeid en Ja. worden misschien wel onzeker van... dan ga ik al 1 of 2 weken net meer spelen. Oh, zeker. Ja, die zijn er wel, ja. Maar ja... Dat is volle les. Nee. Toch redelijk nuchter. Ja. Dat onbelangrijk. Ja. Maar wel 24/7 muzikant, denk ik. Ja. Hè? Ja. Is dit, you're living the dream van jezelf? Is dit een droomleven? Ja, dit wou ik wel voor zijn doen. chance, ja, en het Ja, is ja. ik snap het wel. Dus is het ongetwijfeld dat ik wel eens op een 10 maar altijd miser denk van, doe even thuis. Kan ik me heel goed voorstellen. Maar even, doe lees wel in droom? Ja, ik ben zeker heel blij dat ik dit als werk kan doen. En dat is ook niet iedereen gegeven die het conservatorium studeert. Want ja, ik bedoel, er zijn veel orkesten, maar er is... houden, dus Ja, maar ja, er zijn veel orkesten. Maar goed, er zijn ook ontzettend veel muzici. Dus het is niet dat... Ja, iedereen gaat zeker niet een orkestbaan krijgen of iets... Of ja, zoiets. En, dus ik ben heel blij dat dat wel gelukt is en dat ik dat kan doen. En ik vind dat een heel mooi beroep. Maar goed, het zijn ook... Natuurlijk zitten er nadelen aan veel reizen en zo. Dat vind ik soms niet altijd per se... heel leuk. Dat is in het begin heel leuk en heel exciting. Maar ja, op een gegeven moment dan denk je... Oké, doe maar even, sla dit maar even over nu. ik word een Gent. Of dat Ja. ja. Nee, alles went, hè? Ja. Dat is apart, hè? Ja. Maar goed, het spelen bloedheilig, begrijp ik wel. Ja. Dus de bloed voorlopig nog wel even hetzelfde. Ja. En in Gent. In Gent. In Gent, ja. Maar je zachte G. Voor je zinnen, uit Gersleert. Gersleut of zo. Hoe zei het in Freun Gersloot? Op zijn Vlaams? Geen idee. Gersloot. Ja, Gersloot, hè? Ja. Nou, dat komt wel goed. Drokte genoeg, begreep ik Ja. wel. Ja. En helemaal happy met die muzikanten besteden. Ja. We draaien nog hier een stuk. En dat is van in orkest. Ja. Symfonieorkest Vlaanderen. Wat geven we precies jaren en wat is dit voor opname? Dit is het celloconcert van Korngold, wat ik heb uitgekozen. En dat is een celloconcert wat ik zelf vorig jaar ook gespeeld heb op City Proms. Dan met harmonieorkest, met Eufonia Wommels. En dat was een bewerking van Tjeerd Barkmeijer. Want origineel is het met symfonieorkest, wat we ook gaan horen in deze opname. En ik vind dat een bijzonder concert. Het is een celloconcert waar het niet heel veel wordt gespeeld. Het is redelijk onbekend. Maar ik vind het heel mooi. Het is heel filmische muziek. Dus ik vind het zeker de moeite om het hier te laten horen. En het is inderdaad een opname met mijn orkest, Symfonieorkest Vlaanderen. Wel ver voor mijn tijd. Maar ik vind het een prachtige opname. Dus vandaar. Dankjewel.